Een roege waadzee bij Haas. Een tal van omwaaide bjem liekers onder de Heslingasteens in Ljout. Maar vooral heeg wetter. De skeer en consequenties van de storm liek je te vallen. Al kwam het wetter van de morgen zo heeg dat het wetterskip en Rijkswettersteert die controles instelden en coupures sletten. Bij Holwert gie de veerdaam voor Elsenier dicht. Vanwege een windkracht 9 ontzien en het hege wetter helle rederij Wagenborg de veerboten naar Ameland en Schiermonnikoog uit de veert. Bij Lauwerzeeg kwam het wetter rond 3,34 meter boven NAP. Iedereen van de meetje vatten de veertjensten weer nevens de regeling. Mensen die in Holwert aan wal kwamen, moesten al even ziekje om haar auto, want die wie in juster uit vastzorg van het hege wetter voortsleept. Het was even zoeken, maar we hebben het gevonden. Hij stond niet meer op dezelfde plek? Nee, hij stond niet meer op dezelfde plek. Wij stonden daar beneden ergens. Dus, We waren in Ameland in Holm en daar was al de omroep rond geweest dat de boot niet voer. En dan kun je op internet terugvinden dat ook hier van alles aan de hand was. Dus er was geen paniek? Ik maakte me wel ongerust, moet ik toegeven. Ja, toch wel een beetje? Ja, toch een beetje, ja. Maar was achteraf gezien niet nodig.